ligt de koffer met de Simmercheck. Neem de koffer en check mee naar de studio van RTV NOF in de Westreen en win die zomerpot met geld. En ze had een beet. Ze had een beet. Hoor mij een beet. Yay. Van de meesten die thuis zitten achter de televisie. Ja, de Simmercheck, hij is voen. Hij is voen. Maar waar had hem voen? Jannie Laurens. Jannie Laurens, wat leuk, dat is best in de studio, mij de check. Ja. Wij rennen even terug, want de Simmercheck, even voor de duidelijkheid, dat is bij jou een paar onwijzingen. En bij hoeveel onwijzingen? Ja, bij die de treden al volgens mij. Du wist het al aardig werd een lei. Ja, die treden wie misschien echt wel iets te gemakkelijk, maar dat is een leer van volgende. Je weet het nooit natuurlijk. Dus we rennen er nog even terug in. Djoeke, was toen de eerste nog even pakken? Ja, de eerste onwijzing wie 50, 51, 52, 53... 54, 54, 60, 62 en 63. Dat wie onwijzing 1. En onwijzing 2 wie Mokkema-huis. Wist wat het is? Het Stadshuis. Het Stadshuis, ja, klopt helemaal. En toen ging we op naar de trein al. Oh ja. De uiterste van de 11. De uiterste van de 11. Dat moest Dokkum wezen. Dat moest Dokkum wezen. Dus toen hier is het al aardig dat wie Dokkum, de gemeentehuis. Wie is het aardig in de buurt. Ja. En toen haast de vierde onwijzing haast het in zet. Nee. En de vijfde ik net. En we nemen ze toch even terug. De vierde onwijzing wie gaat terug. Nou, dat weer het eindpunt van de stempelpost in Dokkum. Ja, dat kan hem missen. Hè? Dus dat moet ongeveer op die hichte wijze dan. En dan zo de vijfde onwijzing Westha zijn ze geslepen. De redens. De redens. Want vertel even aan de meesten, waar hong deze Simmercheck? Op het Elfsteden-monumentje. Op het Elfsteden-monumentje. En daar leiden inderdaad. En daar koesten ze samen heen hebben. Dus op naar huis. Of op naar de studio van Derkest. Die centen krijgen. Oh, ik ga even tot de beurs. Ja, ik ga tot de beurs. Ik ga ze hier bij me. Ik ga ze. Oh, wat klinkt dat lekker, hè? Dat zou lid. €200. Handje, contantje. En ik ga ze die jongen bij. Misschien Djoeke, kerst toe dat was dus even nooit aan. Ik wil me één keer van ja, want ik ben tenslotte zo flexibel. Och ja, tuurlijk. Komt helemaal goed. Zo, alsjeblieft. Ja? De officiële overhandiging. De Simmercheck, hij eruit. €200. Handje, contantje. Handje, contantje. Dus handje, contantje. 50 jaar. Reken dan maar wat verder op. Ja, lekker. Ja. 150. 200. Gaat zien. €200. Bam, hij eruit. Gefeliciteerd met dit fantastische bedrag. Doe er wat leuks mee. En we willen graag weten waar het terugkomt. Dus zou je nou, misschien naar je uur tracteren willen vinden. Daar steek ik erbij. Ja, we vinden alles leuk. En Tiege, dank voor het meedoen. Super, bedankt. Nou, ja. Nou, wat leuk dat het extra snel uitkeert, hè? Ja, ik ging het nog net verwachten. Ik net verwachten. Nee, ik denk wel... Wat is dit? Maar, ja. Even van de duidelijke, want daar hebben we een prutte reactie zo. 50, 51, 52, de cijferreeks. Ja. Had je enig idee waar het op staat? De bussen. Ja! Oh, shit. Het ben al de buslijnen. En zo weet je dan dat het en die gaan... Al je rondom Dokkum. Ja, rondom Dokkum heen. Dat ben al die lijnbussen. Dankjewel voor het meedoen. Superleuk. Tot er wat leuks bij. Super bedankt. RTV NOF. Zomerradio.